Ik heb alweer trek. Spannend. Is dat spannend? Dat vind ik heel spannend. Spannend of spannend? Spannend, hoe is je oma dat zegt ook. Ja, dit is onze eerste video die we van elkaar maken, dus het is een beetje ongemakkelijk en nog een beetje wennen van... Wat ga je zeggen? Wat ga je zeggen? Hoe ga je het overbrengen? Ja. Maar we moeten gewoon lekker onszelf zijn en we gaan ons best doen om het zo goed mogelijk te documenteren. Ja. En het wordt leuk, het wordt spannend en er wordt veel problemen oplossen, maar dat kunnen wij. Hè? We gaan jullie meenemen. We uitleggen eigenlijk waarom we dit soort video's willen gaan maken. Het hele proces van deze tassen en van het merk te laten zien vanaf het begin. Want we hebben nu echt denk ik al vanaf, wat we zeiden, 2022 tot en met nu, hebben we eigenlijk een beetje soort van uitgesteld om het te doen. En nu vinden we het allebei tijd om het echt te gaan doen. Hoe waardevol is het dat je al van dag 1 een beetje, wanneer je het gaat opbouwen, wanneer je het gaat live gooien, het hele proces te laten zien. En wie weet helpen we andere mensen mee, wie weet, hou het gewoon lekker voor onszelf. Ja, dus dat. Ja, ik weet wel het moment dat jij zei van, laat het Jesty, als grap zei je van laat het Jesty noemen. Ik weet in ieder geval, jij lag op bed en ik pakte wat of zo. Want we waren er de hele tijd mee bezig. We zaten op ons laptop gewoon op bed te werken en zo. Want we hadden toen nog niks anders. Ja. Alleen een slaapkamertje. En volgens mij zei ik toen inderdaad iets van, oh ja, dit is voor ons Jesty project. Of zo, voor Jesty project. Van als een soort van, omdat we nog geen naam hadden. Ik denk dat toen, ik weet niet eens of we er op dat moment echt wat mee deden. Maar volgens mij kwam jij er niet later pas mee van, hé, dat klinkt eigenlijk best wel leuk. Ja, ik zei het wel gelijk van, dat klinkt best wel goed eigenlijk. Wel grappig. En toen ging een stuk. Ja. En toen ben ik er een soort van door gaan werken, zeg maar. Toen dacht ik echt van, Toen dachten we ook, gaan we dit wel echt gebruiken? Ja, is het niet corny, maar... Ja, maar het klinkt toen zijn we natuurlijk gaan googlen. Zijn er andere dingen die zo heten? Heeft het een betekenis? Straks heeft het een betekenis, dat weet ik ook niet gebruiken. Ja, en we hebben ook heel veel goede feedback gehad van mensen om ons heen. Iedereen vond het een goede naam. Die dacht het klinkt best wel leuk eigenlijk, lekker, ja. Het viel me ook op dat heel veel mensen niet eens per se door hadden dat het gewoon letterlijk van ons komt. Oh ja. Omdat je gewoon zegt, ja, Jesty dit en dat. Er waren heel veel mensen die niet eens meteen door hadden van, hoe komen jullie aan die naam? Ja, Jesty. Oh ja, eigenlijk is het heel simpel natuurlijk. Ja, toen kwam hij met dat logo. Wacht, nee, hadden we dat niet zelfs al eerder? Die Pi? Nee. We hadden die Pi volgens mij al eerder. En toen kwamen we erachter van, wacht eens. Dit kunnen we gewoon inzetten. Dit kunnen we gewoon gebruiken. Was dat niet zoiets? Het viel zeg maar allemaal op zijn plek, dat kan ik me herinneren. Ja, het was heel gek ging het, ja. Ik weet de volgorde niet meer, maar ik weet dat we toen jij had het toen met die sorority houses en zo. Ja. Zo kwamen we een beetje op die Pi, omgekeerde Pi. Ja. Nou, ik was al wel bezig met de J en de T. En toen zag ik al heel gauw van, J en de T lijkt best op een Pi. En toen ben ik denk ik op een font gekomen van wat we nu gebruiken. En daar had ik het dus soort van in Illustrator had ik het gemaakt en toen kwam het zo uit. En toen dacht ik ook van, die sorority en die fraternity. Studentenvereniging in Amerika die gebruikten altijd van die Griekse cijfers of Griekse letters gebruikten ze. En dat Alpha Pi, dat gebruikten ze. En toen dacht ik, dat kan ook wel een mooie connectie zijn. Dus het viel eigenlijk heel erg mooi in elkaar. Soort van ik wist wel dat het moment heel raar was. Dat we dat soort van, opeens hadden we alles. Weet je, voordat we het verhaal hadden we een soort van de basis. En toen was het van, alsof het leek, alsof het zo moest zijn. Weet je wel, het moest zo eruit zien of zo, ik weet niet. Ja. Dat is wel een beetje wat Jesty om draait. Die mensen willen wij helpen om gewoon hun beste versie te worden van hunzelf. En daardoor hebben wij ook eigenlijk de laptoptas gedesigned. Want in ons hoofd was er soort van geen mooie laptoptas, behalve dan die, je had heel gewoon... duur zijn. Ja, heel duur of ze zijn heel, beetje lelijk wel, want het zijn van die vierkante dingen met een strap erop. Je kan er voor de rest niks meenemen, je kan niet je soort van je lunch of je waterfles erin doen, weet je, of je andere spullen wat je nodig hebt. En daar komen onze pijpen eigenlijk van deze laptoptas vandaan. Ken je deze nog? Dit was de allereerste sample.
2022 al, hè? 2022, ja. Op zich voor een eerste sample vond ik hem echt heel mooi. Ja. Hij was echt... hij is ook best wel wat gebruikt inmiddels. Daarom ziet hij er misschien een beetje zo uit. Maar hij is echt... de kwaliteit is echt al heel goed. Hij is dus al 3 jaar oud nu. Hij is wel een beetje aan de vieze kant. Maar goed, we gebruikten deze ook eigenlijk helemaal nergens meer voor. Want toen kwamen we al heel gauw achter dat die handvaten... Dat werd hem niet. Dit is gewoon... Het is een beetje zielig, zeg maar, dat het zo valt. Verder wilden we hem nog wat steviger hebben. Volgens mij zijn we ook aan de onderkant hebben we wat dingen gewijzigd. Die nopjes hebben we aangepast. Oh ja. En volgens mij, ik weet niet of we hier ook nog wat aan hadden gedaan. Ja, was te klein. Dat was het ook Dat nog. was te klein. Ja, er paste alleen mijn laptop paste erin. Oh ja. Nivea die paste er niet in. Toen. Dus we hadden inderdaad, voor een eerste sample was hij heel leuk. En ik heb deze echt denk ik een jaar lang dagelijks gebruikt als handtas. Gewoon zonder, want mijn laptop past hier toch niet in. Zonder laptop. Maar, nou, ik moet zeggen, hij heeft het heel goed volgehouden. Ja. Hij is nog steeds ook stevig. Maar goed, ja. We moesten dus even wat aanpassingen doen. En toen kwam tas 2. Dat is volgens mij deze, toch? Ja. Ja. Nou, deze heeft een hele Japan-trip overleefd. Want we hebben heel veel content daar gemaakt. En voor een hele Japan-trip, alsof er niks is gebeurd gewoon. Zo ziet hij eruit. We hebben hem echt dagelijks gebruikt. In het vliegtuig, overal. Hier hebben we de hengsels aangepast. Steviger laten maken. De binnenkant is steviger dan dit. Hier, het zakte hier helemaal in. En bij deze blijft hij gewoon mooi stevig. Volgens mij heb ik dit vak ook iets groter. Je ziet het ook, hij is echt wel groter. Mm-hmm. Groter laten maken. Binnenvakjes. Want we wilden juist expres vakjes waar je je oordopjes en zo ook in kon doen. Voordat we hem meenamen naar Japan. Deze heeft echt heel lang thuis gestaan. volgens mij de hele verhuisperiode, de hele verbouwperiode, whatever. Want toen dachten we nog, moeten we soms een maatje groter? Ja. Dat was het ding, want onze laptops passen hierin. Maar er zijn natuurlijk ook heel veel mensen die misschien een 15 of een 16 inch laptop hebben. Die past hier natuurlijk niet in. Dus volgens mij hebben we toen deze gemaakt. Oeh, eventjes hoor. Oh, grapje. Dat is niet waar, hij is heel licht. Maar hij is wel heel groot. Als je deze twee naast elkaar zet. Ja, het is een behoorlijk verschil. Het is nog steeds mooi. Ik denk dat dit ook nog steeds wel een tas is die je echt wel zou kunnen gebruiken. Alleen voor een eerste item is dit echt wel een beetje te groot. Ja, die passen wel alle MacBooks in. Hier past het hier sowieso. Ja, hij is echt heel ruim. De sleeve is echt groot. Maar dat hebben we eens laten zien dat het een sleeve is, hè? Niet bij de eerste. Nee, dus dit krijg je er een soort van bij. Je Dit kan is hem gewoon... zelfs nog zo dragen. Ja. Zo willen. Om die arm te Ja. nemen. Zo droeg ik trouwens vroeger mijn laptop altijd in een soort van, met een rits. Een laptophoes. En de silhouet van de tas is eigenlijk ook gebaseerd op onze Icon logo. Wat de J en de T is. De En dan ronding een zit erin. Ja. Dezelfde ronding die in het logo zit, die zit ook in de tas. Ik wilde ook een beetje een herkenningspunt. Als je deze tas ziet, dan zie je die ronding en dan weet je, dan zou je moeten weten van, oh, dat is dat merk. Maar goed, ja, leuke tas. Veel te groot. Voor nu. Ja. Dat was voor nu. Natuurlijk is het leuk als je met de tijd dit formaat hebt en misschien zelfs nog een kleiner maatje waar je gewoon geen laptop in hoeft te doen, maar weet ik veel, je iPad ermee kan nemen of je telefoon in kan stoppen, whatever. Ik zou het best leuk vinden eigenlijk, zo'n mini versie. Die wil ik wel. Nou. En toen dachten we eigenlijk, we zijn nu klaar. We hebben hier een hele productieshoot mee gedaan. De productfoto's die zijn met deze tas gemaakt. Maar ik geloof een paar maanden geleden dachten we toch, misschien moeten we nog een kleine aanpassing doen. En dat hebben we gedaan. En dit is nu het final ontwerp. Hoe noem je dat? Dit kan het worden. Dus het verschil is niet heel groot. Hij lijkt iets groter, maar de sleeve, ja, het is ongeveer hetzelfde formaat. Ze zijn wel even breed. De sleeve die
die sloot niet goed bij jouw laptop. Klopt. En dat vonden we niet Dus mijn laptop past hier eigenlijk net aan in. Maar het komt omdat die van mij iets dikker is dan die van jou. En dat is gewoon zonde. Want je wil wel, als je een product maakt, moet het gewoon goed dicht kunnen. En dit was het dus gewoon net niet. Of je kan alleen maar MacBook Airs of zo in deze doen. Maar je wil natuurlijk dat er wel iets meer mensen gewoon normaal kunnen gebruiken. Dus toen hebben we toch besloten om hem iets groter te maken. En nu met deze tas past mijn laptop er echt met gemak in. Ik kan hem volgens mij zelfs gewoon zo inschuiven. En dan kan hij ook nog mooi dicht, want dit is een magneet. Dus ja, verder hebben we eigenlijk niet veel eraan gewijzigd. Hè? Volgens mij is het alleen de maat geweest. Ja. Hij is als het goed is nog iets steviger gemaakt zelfs. Ja. De nopjes aan de onderkant. Maar die hadden we eigenlijk bij deze al aangepast. Dus dit wordt hem. Dit is nu onze mini collectie van samples. Ja. Het is wel echt leuk om te zien. Ze zijn eigenlijk allemaal dezelfde tas natuurlijk. Toch allemaal net anders. Zo, daar is hij dan. Oké, dus wij zijn bij de verjaardag van Senna. 2 maart 2025, 2025. Oh, jullie gaan echt vloggen? Ja. Oh shit, wacht even. Ik ben een nichtje van Estrada van... Jesty. Ja man. Stop. We zijn vandaag bij Hollywood Event Center in Rotterdam.